Mijn naam is Marloes Weijering. Ik ben 47 jaar oud en moeder van 2 kinderen, een dochter van 18 en een zoon van 16. Ik ben sinds een jaar gescheiden. Ik denk dat ik een jaar of 3,5 geleden misschien wel met de vraag kwam bij mezelf van wat wil ik nou eigenlijk, maar ook wie ben ik, waar kom ik vandaan. Uiteindelijk is mijn huwelijk gestrand, ben ik uit huis gegaan. Ik heb heel lang gedacht van, goh, mijn jeugd was eigenlijk best wel heel prima. Hè? Overal is wel eens wat en daar moet je het mee doen. Maar soms zijn er toch dingen, of die kwamen naar boven. Ja, dat het bij ons thuis misschien, niet misschien, maar toch niet helemaal ging zoals je het eigenlijk wel graag zou willen. Dat er best veel aan de hand was, ja. Ik ben Ninetta. Feiten. Ja, ik laat dat meestal heel erg blanco, omdat ik dat... ik vind het allemaal niet zo heel erg te doen. Ik ben 56. Geboren en getogen in Rotterdam. Ik heb een bewogen leven achter de rug, maar dat wel 100.000 keer binnenstebuiten gekeerd. Dus zelfkennis, daar ontbrak het mij niet aan. Er zijn veel mensen die op mijn leeftijd zoiets hebben van, nou, ik ga met een campertje de wereld over reizen of ik ga fietsen. En ik voelde dagen ook geen, dat is wel leuk, maar na een week ben ik ook wel weer klaar met fietsen. Ja, je hebt natuurlijk een carrière achter de rug en daarin heb je dingen met je talenten gedaan. En hoe kun je die teruggeven aan de wereld op een zinvolle manier, wat ook werkelijk iets toevoegt en iets bijdraagt. Nou, ik ben Louise Huthorst en ik kom uit de Achterhoek. Ik ben boerendochter. In 2014 kwam ik plotseling met een hyperventilatie in het ziekenhuis. En toen zei de arts, ik had een hartslag van hier tot Gunter, het is werkgerelateerd. En toen ben ik in 2016 dus met vervroegd pensioen gegaan. En dus iedereen begreep het dat ik toch ook ziek werd van mijn best doen. Toen heeft mijn moeder nog 3 maanden gehad en toen overleed ze 1 december. 2 jaar later ging mijn man weg. Ik dacht dat hij dat niet durfde, maar hij liep gewoon weg. Ik had 7 jaar, vanaf 2014 heb ik heel erg slecht geslapen. En toen kwam ik uiteindelijk terecht in een soort cirkelredenering, een vicieuze cirkel. En dat ik dus dacht, als ik eruit stap, dan hebben mijn zoon en onze zoon en mijn man het huis en alles. En dat kon ik niet stoppen. Ik voelde me niet meer begrepen, het was corona, dus ik zat dan maar thuis. Ja, en vooral dat ik dus dacht van, misschien is het toch beter dat ik er niet meer ben. Mijn naam is Oscar Wester van Holten. Ik ben de systemisch coach van de Zuidas. En ik werk met mensen die tegen dingen in hun leven aanlopen. Ik help mensen met zingevingsvraagstukken. Dat kan over het werk gaan, carrière, maar ook in relatie tot vrienden, familie, het niet meer willen leven. Ouder worden gaat vanzelf, volwassen worden niet.
Voor volwassen worden hebben we een bepaalde hertaxatie te doen. Te kijken wat hebben we meegekregen, waar hebben we iets aan, waar hebben we nog iets aan, waar willen we aan vasthouden, waar niet meer, wat willen we loslaten. En dus dat kan je wel bedenken, maar uiteindelijk moet je dat doorvoelen. En dat is eigenlijk wat we in een traject als dit doen. De eerste 4 sessies die bouwen eigenlijk qua complexiteit op naar de 5e, de opstelling. Een ruimtelijke representatie van jouw issue of probleem of vraagstuk. In de eerste sessie, de tafelopstelling, vertel je eigenlijk je verhaal en visualiseer je dat met Playmobil-poppetjes op tafel. Waarmee het onderliggend thema ook helder wordt. Ik heb hem dus gewoon op de kop gezet en een beetje gaan graaien en kijken. Marloes die wil zich graag verbonden voelen, gedragen en gesteund door haar omgeving. Die ervaart dat helemaal niet. En de vraag is, waar komt dat vandaan? Zij heeft een geschiedenis van agressie, geweld, wat over grenzen gaat, vooral grensoverschrijdend. En met Marloes gaat het om van hoe kom ik weer in de veiligheid, in contact met mijn eigen lijf en met mijn gevoel. En daarmee, hoe voel ik me weer veilig in de wereld. Ik vond het een hele mooie manier om gewoon symbolen of poppetjes te zoeken. Wat dan eigenlijk representant staat voor wat binnenin mij leeft of hoe mijn wereld eruit ziet. Wanneer je de vrijheid hebt gecreëerd om aan jezelf te werken, dan lopen we eigenlijk alleen maar tegen onszelf aan. En dan lopen we ook tegen oude patronen aan die we wellicht hebben te doorbreken. Dat kunnen patronen zijn van wantrouwen, dat kunnen patronen zijn van boosheid die geïnternaliseerd is. Dat kunnen patronen van verdriet zijn, niet genomen rouw over lange tijd. Hoe je ze dan positioneert en dan ten opzichte van elkaar. En dan denk ik van het vertelt een verhaal. Tijdens de tafelopstelling met Marloes zette ze op een gegeven moment zichzelf neer, haar kinderen heel dichtbij. Maar eigenlijk de rest met haar inmiddels ex-man, andere familieleden, collega's, zette ze heel erg op afstand. Ja, wat erop duidt dat zij een bepaalde leegte ervaart met de mensen om zich heen. En zo voelt dat ook voor mij. Dus dat ik eigenlijk letterlijk op afstand sta van mijn dierbaren. Dan is het natuurlijk de vraag of die afstand ook echt daar is. En als die er is, in hoeverre de persoon zelf daar wellicht een aandeel in heeft. Dus dat is interessant voor Marloes om te onderzoeken. Tijdens de sessie zette Marloes ook een bommetje neer wat voor de agressie van haar broer stond. Dat hij met regelmaat explosief kon zijn. Hè? En zeker als jong kind is er dan vaak lawaai, maar ook in woorden, soms ook in doen. Ja, je gaat je er eigenlijk op aanpassen. Ik denk dat kinderen dat kunnen doen op vele manieren. Kennelijk zijn er in die familie weinig grenzen gesteld voor het andere kind om met die agressie te komen. Angst, hè? Dat elk moment de sfeer wel kan omslaan, zeg maar. Wanneer iemand zoiets neerzet, dan laat het ook de andere kant zien. Namelijk dat het misschien ook wel heel onveilig was en een ouderlijke bescherming gemist heeft. En dat is wel confronterend, ja. Bij Ninetta zie je heel erg dat zij heel graag wil, maar hoe hard ze ook werkt en naar zichzelf kijkt, ze komt geen steek verder. De vraag is, waardoor komt dat? En als je zelf wel heel hard werkt, kan het best zijn dat je de verkeerde kant op rent. En dus eigenlijk niet je eigen levenspad bewandelt. Dus de vraag voor Ninetta is, wat is mijn weg in plaats van maar heel hard werken de verkeerde kant op? Ja, ik ben er heel open en onbevangen ingegaan. Ik had ook niet, eerlijk gezegd, ik had me aangemeld voor een opstelling. En er kwamen nog 4 hele uitgebreide sessies aan vooraf. Ik vond het ontzettend leuk om te doen. Het haalde iets speels in mij naar boven. Mijn leven is een afwisseling, zeker toen het daar zo op de tafel stond, van momenten waarin ik met de dood geconfronteerd ben op diverse manieren. Wel bevestigend in wat ik van binnen voelde van ik voel een ja, maar niet, het gaat niet stromen, het is geen volle ja.
In de tafelopstelling zette Ninette op een gegeven moment een schatkist neer voor de boodschap dat wat zij eigenlijk nog in het leven wil doen. Waar je talenten in zitten, maar ook je innerlijke rommel. Wanneer er een diep verlangen is en er is eigenlijk geen plezier erin, maar alleen maar dood en verderf, geen beweging, dan is het natuurlijk de vraag wat staat daar in de weg. Dat was op dat moment nog een groot vraagteken. Louise is met pensioen en wil graag nog genieten van het laatste stuk van haar leven. 2 jaar terug heeft ze op een punt gestaan waarbij ze zelfmoord wilde plegen. En wil je authentiek zijn, dan moet je zowel het zware, het dood willen, als het lichte, het genieten, leren omarmen. Bij de eerste sessie, voordat zij überhaupt binnenkwam, was er ook nog wel een hele reis al vooraf aangegaan. Ze komt uit het oosten van het land. Ik begin stoer. Maar ik ben het niet, maar ik begin wel. En dus ik denk, dat gaan we gewoon doen met de fiets, de trein en met de vouwfiets. En dan ga ik in Amstelveen eruit en dan ga ik gewoon... en hij gaf mij een kaartje en dus dat ze zo moest fietsen. Ze was de weg kwijt, ze was 2 uur later dan gepland. En toen ben ik gewoon, heb ik even gebeld. Ik zei, nou, ik kan het niet vinden. En toen zei hij, nou, fiets mijn zus en zo. Dan ga ik wel daar en daar staan. Dus ik heb haar in de auto opgehaald, of met de auto nog opgehaald. En ze begon met, ja, ik ben helemaal klaar met jou en met het hele traject. Ik ben er helemaal klaar mee. Ik woon in Hengelo, gewoon weiland voor de deur, maisvelden. En dus ik ben niet heel erg goed in de stad. En nou ja, goed, ik heb toen wat thee gezet, even wat thee, een beetje kalmeren als het ware, wat stroopwafels. Ik was nog steeds gewoon, ik wil naar huis. Ik ben klaar met jou. En hij had het al in de auto gezegd, ik heb stroopwafels. Ik denk... Op een gegeven moment zijn we maar gewoon begonnen, rustig aan. Maar alles rustig aan, de tijd nemen. En 3 kwartier heeft hij nodig gehad. En toen zijn we begonnen. En ik moet zeggen dat ik hou wel van die uitdaging. Dan weet ik in ieder geval dat het ergens over gaat. Ja. Ja. Maar je zag echt dat het kleine meisje van haar in de verwarring zat. En dus eigenlijk in haar onmacht. Vroeger toen ik een meisje was, waren mijn gelukkige momenten. En dan zei mijn vader wel eens van, kleine potjes hebben grote oren. En dan dacht ik, wat is dat nou weer, kleine potjes? Op een gegeven moment zet Louise ook haar kleine meisje neer. Dat was op mijn verzoek. Omdat zij heel goed is in het omzeilen van haar gevoel. Waar heel veel creativiteit in zit. En dus de uitnodiging was, wat mij betreft, om eens te onderzoeken of ze dat nieuwsgierige, dat leergierige meisje ook kon inzetten om naar zichzelf te kijken en naar die zware gevoelens. Ik had zo vaak hersenschudding, dus door te veel boeken lezen had ik weer hoofdpijn. En ik heb -10, dus mijn gezicht ging ook idioot snel toen ik 10 was achteruit. Dus ja, dat waren al, in mijn kindtijd waren dat allemaal zaken waar je mee moest dealen. Dus op een gegeven moment had ze de hele bak, of de halve bak omgedraaid. Dus ze vertelde ook dat haar leven een soort dat ze dat als een chaos ervaart. Dan is het natuurlijk de vraag, wat wil je niet voelen? Wanneer je echt bij de essentie bent, heb je weinig woorden nodig. Had ik mijn broer ook een beetje ver weg aan de andere kant van de oceaan, want ik vond het een beetje chaos op die tafel. En met dat Playmobil. Ze wilde er eigenlijk niet echt aan. Ze wilde er ook geen last van hebben. En dus gewoon maar wegduwen uit het zicht. Zolang het maar uit het zicht is, is het er niet. En dat heeft hij verteld. Dat ik dus de neiging heb om sommige dingen die ik niet onder ogen wil zien, dat ik die eventjes parkeer. Uit mijn ogen. Toen was het voor de eerste keer dat ik dacht van, goh, misschien heeft het toch nut dat ik hier zit. Ik heb een broer en die is wel al een aantal keren opgenomen geweest vanwege depressie. Dus ik weet wel dat hij bij mij om de loer zit te kijken en dat ik dus gewoon, maar dat heeft mij eigenlijk sterk gemaakt, hè? Dat ik dus gewoon voor mijn broer, als mijn moeder het niet kon, dan ging ik naar Ierland. Mijn broer woont in Ierland. Dat hij ook gewoon, ja, niet in bed ging liggen. Hij deed het dus wel. En dat is voor mij eigenlijk een beetje angst, hè. En ook een beetje angst voor het verdriet, dat daar het gevolg van is, hè. Ja.
In de tweede sessie maken we een emotionele landkaart. Waarbij de grootste emotionele patronen van iemand die verinnerlijkt zijn naar boven komen. Dus om wel te voelen, niet te voelen, om pijn wel aan te gaan of niet aan te gaan. Ja, de onderwerpen die ik zijn benoemd gingen we eigenlijk hier op het kleed neerleggen. Dus we zelf positie kiezen en er dan op gaan staan en het dan doorvoelen, zeg maar. Dus daarmee kom je letterlijk in je lijf. Ik vond het fijn om te doen. En ik had ook, wat ik heel opvallend vond, was dat ik eigenlijk het verdriet en ook de angst gewoon letterlijk voor me had gelegd. Dat keek me recht aan. En dat vond ik ook wel heel confronterend. Ja. In de vloerankeropstelling zie je bij Marloes dat zij op een gegeven moment haar angst voor verbinding neerlegt. En die is specifiek gericht op mannen, omdat die gewoon in haar beleving in ieder geval heel onbetrouwbaar zijn. Ja, het heeft met vertrouwen te maken. Ja, in mensen. Ja. Dus het is heel belangrijk om die angst ook op tafel te leggen. Omdat dan kan je ook kijken van, is die angst nou eigenlijk valide in deze situatie, in het hier en nu? Je ziet in de sessie dat Marloes ook op een gegeven moment een blaadje neerlegt met het niet ervaren van bestaansrecht. Het gevoel van er niet mogen zijn of er niet toe doen van, of wat is mijn plek, zeg maar. Ja, dat leeft wel heel erg in mij. Wat we daarvan later ook terugzien is enerzijds dat haar moeder een zoon wilde in plaats van een dochter. Dus waarbij je eigenlijk al zeg maar, geen permissie hebt om er te zijn, hè, in de manier hoe je er bent. En ten tweede, het contact dat ze heeft gehad is grensoverschrijdend geweest. Waarbij je eigenlijk als gebruiksvoorwerp wordt gezien in plaats van voor wie je echt bent. Dus het is eigenlijk een dubbele ontkenning, zou je kunnen zeggen, van haar bestaansrecht. Ik kan ook heel makkelijk uit mijn lijf gaan, dus dan heb je het gevoel dat je er even niet bent, zeg maar. Dus dat is mijn strategie op het moment dat ik me of niet fijn voel of niet veilig. Het splitsen zeg maar, van ons hoofd in fantasie en van ons lijf doe je alleen maar wanneer het heel ernstig en pijnlijk is. En ik was natuurlijk wel bezig al met mijn angsten, maar dat het wel echt een cruciale rol in mijn leven heeft gespeeld. Ja. Daar zijn we weer. Heel vervelend. Ja, ik vond het oerzaai. Maar dat kwam ook door mijn proces wat ik daar aan het uitbeelden was. Er zaten heel veel elementen in van stilstand, eindeloosheid, bekneld zitten. Op een gegeven moment zie je dat Ninette in de sessie haar beknelde hart neerlegt. Wat laat zien dat ze eigenlijk zichzelf heel erg ingehouden heeft. Mijn verlangen naar een dit, dat zag ik daar ook weer, daar was nooit ruimte voor geweest. De vraag voor mij was van, is dit haar eigen inhouding of is het misschien nog de pijn van anderen in het familiesysteem? Want een kind dat een bekneld hart ervaart, dat is een afspiegeling ook van de familie. En op een gegeven moment lag dat hele kleed zo vol. En ineens ook een enorme ontroering toen ik dat hele veld zo zag liggen. Want daar lag wel een heel leven. Wat je daarin ziet is dat eigenlijk de liefde die zij altijd aan iedereen en alles heeft gegeven, dat die eigenlijk bij haar binnenkomt. Wat haar ook raakt in hoe hard ze heeft gewerkt, maar eigenlijk zonder veel resultaat voor zichzelf. In de vloerankersessie met Louise zie je dat zij eigenlijk op het moment dat ze maar iets van een zwaar gevoel aanraakt, dat ze naar iets positiefs omdraait. Ja, dat is een patroon dat er heel erg in gebakken zit, ook wellicht getraind met allerlei andere psychologen en zo om haar te stabiliseren, wat op zich prima kan werken. Maar op het moment dat je altijd maar bezig bent met wanneer er een zwaar gevoel is en die opkomt, dan ben je eigenlijk heel hard aan het werk om jezelf en het gevoel wat er is, de zware kanten van het leven te ontlopen. Al mijn laagjes die moesten weg. En toen ben ik gebroken. Nee, die sessie duurde ook wel op dat punt wel ongeveer 6,5 uur voordat het juiste moment was om te zeggen, maar Louise, wat gebeurt hier nou eigenlijk? Je bent voortdurend de zware gevoelens aan het wegduwen. Zullen we dat eens neerleggen? En ik kreeg zoveel last hier. En op een gegeven moment zakte ik door mijn hoeven. En ze vraagt aan mij, mag ik weg?
Ik zeg, natuurlijk mag dat, maar ik zou het niet doen. En dus als we altijd er maar van weggaan, dan leren we niet dat we eigenlijk ook dat gevoel kunnen toelaten. Eigenlijk als volwassenen ook dat als een container aan kunnen. En dus dat we nog blijven staan en in leven zijn daarna. Over mijn moeder mocht thuis niets, gewoon niets, maar dan ook niets, gewoon niets gezegd worden aan gevoel. En dat heb ik nooit gedaan. Maar over mijn vader dus ook niet. Maar ik heb ongelooflijk veel gezien. Ik heb gewoon te veel gezien en toen had ik die tweede sessie had ik in de gaten. Dat er dus echt wel wat werk aan de winkel was bij mij. In de derde sessie, de rollenspelsessie, speel je iemand na die jou triggert. En daarbij onderzoek je eigenlijk welk gevoel hoort bij mij, welk gevoel hoort bij de ander. En hoe is die interactie tussen die twee? Ja, dat vond ik heel spannend om te doen. Ik kwam toch wel een beetje in een soort van innerlijk integriteitsconflict ook. Toen had ik eigenlijk, het klinkt misschien heel gek, toen had ik eigenlijk geen interesse meer. Want ik was zo blij met sessie 2. En natuurlijk maak ik, als ik iets begin, maak ik wel af. Hè? Ik vond het echt heel moeilijk om te doen, überhaupt om een rollenspel te doen. En dan eigenlijk in de ruimte, dus om met je lijf bezig te zijn. En dan verplaatsen in de ander. In woord, in gebaar, in doen en laten. Dus ik kwam daar eigenlijk niet. Af en toe wel. In de rollenspelsessie met Marloes speelt ze haar broer na. Daarin loopt ze eigenlijk om mij heen. Ze slaat, ze schopt in de lucht. Niet tegen mij, maar wel gericht naar mij als het ware. En dat vind ik nou nog moeilijk om dat in detail te vertellen. Want zo moeilijk is het voor mij om daarin te verplaatsen. Omdat ik dat dus eigenlijk in mezelf denk ik geparkeerd heb. Wat in die sessie voor het eerst naar boven komt is eigenlijk de dynamiek waar ze in verstrikt zit. Namelijk in macht en onmacht. Macht, haar broer met geweld, agressie. Onmacht, ik moet me daar maar aan overgeven, want er is geen way out. Er is geen bescherming van mijn ouders. Louise speelt haar moeder na. En het kost heel veel moeite om daar überhaupt in te komen. En dat zegt heel veel over haar loyaliteit naar moeder. Want ouders zijn ook overleden, over doden niets dan goed. Bij Ninette zie je dat zij haar vader naspeelt, waar ze zich ontzettend aan ergert omdat hij altijd maar loopt te zeuren en te zaniken. En om dat zo eens een keer helemaal voluit te kunnen doen, was ook wel iets heel bevrijdends. In dat gezanik komt op een gegeven moment een heel erg groot gevoel van verdriet naar boven en dat overweldigt haar. En daar heb ik later wel over nagedacht van wat was dat? Ik denk dat dat is omdat ik dat stuk in mijzelf zo onderdrukt heb. Als we iemand naspelen, spelen we eigenlijk de buitenkant van iemand na. Dus het overlevingsgedrag eigenlijk, het gezeur of wat dan ook. En waar we dan contact mee maken op het moment dat we dat doen, is eigenlijk met de gevoelens die daaronder zitten. Louise speelt in die sessie ook haar zus na. Zij voelt dat ze nooit goed genoeg is voor die zus. En dus zeg ik op een gegeven moment, zeg maar eens val dood. En toen moest ik dus woorden zeggen en ik denk, wat is dit nou? In één keer snapte ik het. Want als ik bij mijn zus kom, voel ik dat gewoon. Dat ik af en toe totaal niet welkom ben. En dan zegt zij van, ik heb je toch gezegd, je moet eerst even bellen voordat je hier komt. Luister. Jij. Dat is gewoon mijn probleem. Ik voel mij bij belangrijke mensen, waarvan ik heb besloten dat ze belangrijk waren, voel ik mij niet welkom. In die sessie speelt Marloes ook haar moeder na. Die nogal onverschillig is en die zoiets heeft van, jullie zoeken het als kinderen maar uit. En ik dan? En als ik er wat van zei, dan voelde dat voor mij alsof dat er niet mocht zijn. En dat wegkijken is natuurlijk heel pijnlijk en verdrietig, want dat maakt eenzaam. Negatieve emoties eigenlijk, hè? Dus woede, frustratie, onmacht, jaloezie, afgunsten. Ik ken dat eigenlijk niet, maar die heb ik dus geblokkeerd.
ik wil niet zo zijn als. Of ik wil niet zo doen als. In de sessie speelt Ninetta ook haar moeder na. Die als een soort koningin door de ruimte paradeert. Ja, wat er van de buitenkant een beetje uitziet als arrogant bijna, afstandelijk. Waarbij het kind eigenlijk het gevoel krijgt dat er geen ruimte is voor haar. En eigenlijk alles maar ten dienste staat van de ouder. In het doen voelde ik wel heel veel zachtheid naar haar, omdat ik zo bewust werd dat het maar een houding was. Op het moment dat we onze ouders kunnen nemen voor wat ze wel hebben gegeven en ook te veel hebben gegeven en wat je liever niet had willen hebben. En we stoppen met het zo om de oren slaan met allerlei verwijten. Dan zie je dat ouders zich ook vrijer voelen om de steun te kunnen geven die een kind, maar ook een volwassen kind, want dat zijn we toch ook allemaal, nodig heeft. Dus die ga ik even neerleggen op de grond. De vierde sessie is de patronensessie. Daarbij kijk je van een dagelijkse trigger. Hoe activeert die eigenlijk weer een oud trauma? Welk loopje loop je dan? Welk rondje van het verleden? Wat wordt er allemaal weer wakker gemaakt? En ook behoeftes worden daarin geformuleerd. Waar je een concrete oplossing voor kan vinden in het dagelijks leven. Dus eigenlijk begonnen we met het opschrijven van een aantal situaties die ik irritant vond. Dat ik het soms heel moeilijk vind om te zien hoe mensen met elkaar omgaan. Dat de oprechte interesse over hoe het echt met iemand gaat, dus een diepe gesprek zeg maar, dat wel eens mist. Dus dat inderdaad een trigger is. Wanneer je om oprechte aandacht vraagt, je laat dat ook de andere kant zien, namelijk dat die emotionele container er niet was. Hoe ontzettend pijnlijk is dat? Aan het eind van de patronensessie formuleer je ook manieren om te gaan met die traumagevoelens die op dagelijkse basis worden geactiveerd. Dat zijn hele simpele manieren om het contact weer te herstellen. En wat zou ik dan graag willen? Hè? Mijn verzoek dus naar de ander. Ik kon het niet bedenken. En toen was ik wel echt in shock. En toen kwam Oscar met een aantal aanreikingen. En toen dacht ik echt van, denk je dat ik gek ben of zo? Dus echt, ik was heel teleurgesteld dat ik dacht van, ik zit hier dus een dagdeel met jou van mijn trigger met een aantal stappen tot hier te komen. Dus letterlijk haast 3 meter met alle tussenstapjes. En jij komt nu met dit voorstel. Dus ik dacht van, wat doe ik hier op dat moment? Toen zei hij tegen mij van, dus je hebt het opgegeven. Dus hij had het eigenlijk op een heel diep niveau opgegeven. Ja, dat raakt me nu weer. En toen dacht ik, ja, dat is het dus. En toen, daar ben ik heel even bij gebleven, omdat ook te doorvoelen van wat het dan betekende, te realiseren dat je dat stukje dus hebt opgegeven. En toen hadden we eigenlijk een goed gesprek daarna. De trigger van Ninetta is dat zij fietst op het fietspad en dat er iemand loopt op het fietspad met een hond die niet onder appel is. Loslopende honden op het fietspad. Ogenschijnlijk, het lijkt nergens over te gaan, maar dat doet heel veel met haar. Er kwam natuurlijk helemaal niks nieuws uit, want alle trucjes die er te bedenken zijn over wat je zou kunnen doen op het moment dat iemand de verkeersregels spontaan lijkt te vergeten, die had ik natuurlijk allemaal al lang bedacht. Boos worden of iets anders, dat heeft al helemaal geen zin, daar escaleert het alleen maar mee. Dus ik ben het creatief gaan oplossen. Maar er bleef bij mij een frustratie zitten. En op een gegeven moment zei Oscar tegen mij, hij zegt, ja maar Ninette, je bent gewoon aan het spelen. Iemand in het water duwen is in die zin, omdat hij op het fietspad loopt, is eigenlijk een roep om contact. En dus haar boosheid, de boosheid die ze ervaart, gaat eigenlijk ten diepste over het verlangen van verbinding, contact en spelen. Waardoor het nu ook heel anders is op het fietspad. Dat is nog het meest komische van alles. In die sessie komt ook naar voren als een soort conceptuele oplossing, is dat zij ook wat vaker mag buigen voor andermans weg. Ja, dat is een beetje hoe Oscar daarnaar kijkt. Ja, dat is, Dan is dat niet zozeer dat je
je maar overgeeft aan de ander, maar meer dat je het onderscheid maakt tussen dit is mijn weg, die kruist iemand anders weg. Als ik er iets aan kan bijdragen dat mensen zich bewust worden van hun eigen gedrag, dan zal ik dat niet laten. Louise wil graag contact met haar zoon en schoondochter en die wordt er een beetje moe van dat zij steeds meer het initiatief moet nemen. Waarom komt het nou niet een keer van die andere kant? Want ik moest ook nog afkicken van 34 jaar lesgeven. En dan ben je nogal proactief. Je sterke kant voor de klas hoeft niet altijd de sterke kant te zijn met je zoon. Wat je ziet is dat op het moment dat iemand wat meer afstand houdt, zegt van nou, ik heb mijn eigen ruimte nodig, dan zie je dat er een bepaalde verwarring bij Louise ontstaat. En daaronder wordt eigenlijk haar onmacht wakker gemaakt. De onmacht die ze ook kent wanneer het gaat over herhaalgedachten over de dood. In deze sessie legt Louise ook een blaadje neer voor dat ze eigenlijk vol automatisch focust op de ander in plaats van op zichzelf. Dat is een sterk patroon. Daarmee gaat ze haar eigen gevoel uit de weg. Maar ik wist helemaal niet wat hij aan het doen was. Ik vroeg, wat ben je aan het doen? Maar op een gegeven moment had ik het door. Dus die kun je daar ook even bij leggen. En doordat dat daar in die sessie duidelijk wordt, zien we dat in de opstelling. Dat ze veel meer ook in contact met haar eigen gevoel kan zijn. Dus het helpt ons om tot de essentie te komen van waar draait het gevoelsmatig nou om. Wat zit onder die verwarring? Welk gevoel? Wat is de essentie? En dat heeft gewoon maar weinig woorden nodig. Ja. Vind maar een plekje. Die dag waren we met z'n drieën die een opstelling zouden doen. Ik had werkelijk geen idee. Ik had zoiets van, wat zou hier nou nog uit gaan komen? Een opstelling is een ruimtelijke representatie van jouw issue of probleem of vraagstuk. Een tableau vivant, een soort schaakspel met mensen. Waarmee je van buiten naar jouw binnenwereld kan kijken. Naar de gevoelens die daarin spelen en hoe die samenhangen. Waarmee je je eigen gedrag en andermans gedrag beter kan duiden. Waarmee je jouw gevoelens in de familiecontext plaatst. Nou, dan gaan we beginnen. Wat ik je wil vragen is om even je bril, als je die hebt, naast je neer te leggen. En gewoon even je ogen dicht te doen op het moment. Het doel van een opstelling is dat we zien waar we vandaan komen. Dat het eigenlijk heel logisch is hoe we zijn gevormd. Waarom we zijn en waarom we doen wat we doen. Bij een opstelling heb je altijd een vraaginbrenger en representanten. De representanten die staan voor gevoelens, familieleden, wensen die we hebben. Die worden in de ruimte neergezet, in verhouding tot elkaar. Dan stel ik voor dat Marloes, dat we met jou beginnen, omdat jij aangaf van... Wat er dan in zo'n opstelling gebeurt is dat ik samen met de vraaginbrenger vaak verschillende delen ga bezoeken. Dus dan kunnen jullie omwisselen, even qua plek, want degene met wie ik werk die zal dan hier zitten. Ja? Om eens te onderzoeken wat gebeurt daar en wat moet er nog worden uitgewisseld. Door ogen, door woorden, door aanraking. Wat nog niet gezegd is tot dan toe. Ja, vanuit de verschillende sessies komen eigenlijk iedere keer dezelfde elementen naar voren. Dat is ook waar het om gaat. Hè? Iedere keer vanuit een misschien ander stukje belicht. Of nog een stukje dieper of wat breder. Maar uiteindelijk gaat het toch wel iedere keer over dezelfde dingen. En personen. Ik moet nu al bijna huilen. Dus laat die tranen maar eventjes. We kunnen op zich daarmee beginnen. Ik begreep dus dat je inderdaad een vraag mocht inbrengen, maar zover kwam ik niet eens. Want met dat ik ging zitten, toen werd ik eigenlijk overmand al door verdriet. Ja, ik ben jouw naam even kwijt. Angelique. Ja, Angelique. Wil jij voor mij verdriet staan? En eigenlijk hebben we die als eerste dus opgesteld, mijn verdriet. En dat was wel heel confronterend. Ook nog in de weken daarna, dat ik dacht van ja, hier gaat het dus over. Ja. Even
kijken, ja. Vanuit mijn positie, zeg maar. Ja, je kan er gewoon waar je wil, zeg maar, kan je haar neerzetten. Ja, dan zet ik je iets meer naar deze kant. Jij bent mijn verdriet. Hoe is het als je dan zo dat verdriet zo ziet staan? Ja, verdrietig. Ja. Ja. Dus laat dat maar eventjes tot je komen. Laat het maar even stromen. Ik krijg gewoon hartkloppingen van. Wat zei je? Ik krijg bijna hartkloppingen van. Ja. Dus kijk maar of je er contact mee kan maken. En dus dat je dat verdriet voelt. Dus kijk maar of je het kan toelaten. Ja. Dus kijk maar in die ogen. Ja. Kijk maar in die ogen. Probeer er maar contact mee te houden. Emoties helen is emoties delen. En dus het is heel belangrijk om in het proces ook oogcontact te houden. Daarmee voorkom je namelijk dat je in de herbeleving komt van die eenzaamheid en dus ook in de hertraumatisering. Doe hem klein maken. Ja, precies. Oké, doe maar wat je voelt. Ja. Het komt er naar boven. Medelijden. Ja. Ja. Dus kijk maar naar dat kleine meisje. Ze is eigenlijk nog kleiner. Ja, nog kleiner. Ja. Ik neem mijn moeder niks kwalijk, maar zij komt gewoon uit de tijd, net zoals heel veel kinderen, van laat de baby huilen en pak het niet op. Ik denk dat ik de longen uit mijn lijf heb geschreeuwd en niemand die kwam. Ja, er was niemand. Alsof ik gewoon geen bestaansrecht had. Ik ben ook geneigd weg te gaan, hè, nu. Ja. Dus doe maar dat deel dat weg wil. Dus vraag maar iemand voor dat deel dat weg wil. Dan merk ik ook gewoon dat ik een soort... dan ben ik niet meer stabiel op mijn benen. En dan ben ik er nog wel. Ja, dus ik vlucht dan eigenlijk door mezelf uit te schakelen. Ja. Dus dat is het deel dat weg wil. Dat is het mechanisme eigenlijk. Het deel is al weg. Ja. Wanneer we als kleinkind overgeleverd zijn aan de grillen van hen die krachtiger, machtiger zijn, dan moeten we vluchten. Is dat herkenbaar? Ja. Ja, maar dan wel juist gezien worden. Ja. Niet voor wat ze zien, zeg maar. Ja. En wat zien ze dan? De buitenkant. De buitenkant. Ja. Oké, laten we die verpakking er ook maar even bij zetten. Hè? Nou, iets wat je niet bent, zeg maar. Ja. Ja, ik zou bijna zeggen, als ik hier zit, dan zit ik heel recht voor mij neer. Een lege verpakking. Ik doe het wel alleen. Kom maar op. Ik win altijd. Maar ik krijg je niet kapot. En kijk ook maar eens even wat er daar gebeurt. Ja, ik zag het net. Ik ken het wel, het verstoppen. Het onzichtbaar willen zijn. De representant van mijn verdriet die ging in een soort foetushouding liggen. Voor mij voelt het gewoon als het kind dat er niet mocht zijn. Of de baby, zeg maar, überhaupt nog voordat ik geboren was. Oké, dus vraag maar even iemand voor je moeder. Zij komt uit een gezin van 5 meiden. Zij is de oudste. En wat ik begreep, best nog wel eens wat gedoe. En het leek haar wel handig of makkelijk of leuk om 2 jongens te hebben. Ja, dat ze altijd wegkeek, zeg maar. Dat. Ja. En me niet zag. Of niet juist zag. En nu ook maar iets voor de wens voor een jongen. Dat je eigenlijk een jongetje had moeten zijn. In haar ogen. Dat ze dat graag had gewild. Ja. Nou, dan ga je. Hoe is dat? Ik zou zeggen verrot. Alsof er iets niet goed is gegaan. Dat. Oké. Dus vraag maar iemand voor het meisje dat jij bent. Voor het
kind eigenlijk, de persoon die jij bent. Nou. Laat ze maar ergens. Sorry. Ik zou bijna zeggen, kom maar op schoot, maar... Nou, dat kan. Ja, oké. Ja, nou dat vond ik van de ene kant, ja, ze mochten zitten. Ik vond het heel moeilijk, hè, want ze is representant inderdaad voor mijn kind. Alleen de fysieke nabijheid vind ik heel moeilijk. Dus dat mensen mij zomaar aanraken. Dus kijk maar of je het rustig, zeg maar. Ja. Kijk maar of je je ogen open kan houden. Ja, precies. En dan ga gaan zitten. Dus kijk maar heel rustig aan. Als je zegt van stop, zeg maar, dan zeg je even stoppen. Heel rustig, zeg maar. Dus probeer maar aan te kijken, zeg maar. Het onmachtige, overgeleverde kind, waar ze ook even kort contact mee maakt. Op een liefdevolle manier, in plaats van op een agressieve manier zoals ze dat kent. Wat een schending. Wat een schending. Dit had nooit mogen gebeuren. Dit had nooit mogen gebeuren. Zeg maar, het is zo onbekend voor mij. Ja, het is heel onbekend voor mij. Om me zo open en kwetsbaar te stellen. Om me zo open en kwetsbaar te stellen. Oké. Dus doe je ogen maar even dicht en voel maar even, zeg maar, van waar dit vraagstuk ook in je lijf zit. Zit het ergens in je lijf? Ik had er wel over nagedacht, want er speelde van alles op dat moment in de wereld. Wat ook in mij weer punten aanraakte. En toen had ik zoiets van, nou misschien dat we dat dan maar als insteek moeten nemen. En Oscar die had heel erg zoiets van, nou we nemen wat er in het moment leeft. Nou daar durfde ik wel op te vertrouwen, want ik kan goed bij mijn gevoel zijn. En ik denk, nou ja, ik ga wel zitten en dan zien we wel wat er op dat moment komt. Brandend verlangen. Mm-hmm. En waarnaar? Dus kijk maar even, wat slikte je daar weg? Ja, dat is heel kwetsbaar. Volledig te zijn, volledig te leven. En daarmee de wereld in te zijn. Daarmee ook in de wereld te zijn. Mm-hmm. In het voorgesprek zie je dat Ninette aangeeft dat zij vol wil leven, ofwel er staat iets in de weg. Misschien moeten we gewoon beginnen met gewoon dat we iemand neerzetten voor dat verlangen, dat vol willen leven. Is dat een idee? Wat dat dan ook mogen zijn, want dat weet ik nog niet precies. Maar dat die binnenwereld en die buitenwereld synchroon worden, zoiets. Ja. We zetten op een gegeven moment haar verlangen en haar boodschap neer van wat zij de wereld te verkondigen heeft, wat zij de wereld te brengen heeft. Zou jij het willen? Het is het verlangen van, nou ja, er wil nog iets. Die eerste persoon die ik neerzette, dat was inderdaad een heel verstild iets. Het is gewoon bijna niet meer te doen om het hier te houden. Het is... Breng maar dat wat jij te brengen hebt, dat we dat erin brengen. Dus dit is het verlangen en dan dat we nog de boodschap of wat er dan ook is. En toen ik de inhoud van het verlangen neer ging zetten, dat was heel beweeglijk. En dat deed allerlei pogingen om zich ook zichtbaar te maken. Ja, Ninette heeft de gave om echt dingen vlijmscherp te benoemen, ook op gevoelsniveau. Het gevaar daarvan is dat ze erover praat in plaats van dat ze toelaat. En dus wij zijn ook wel echt even bezig om contact te maken met dat gevoel, daarin te komen. En daar is gewoon geduld voor nodig. Zou je dat willen vertegenwoordigen? Ja. En dus wordt het intellect neergezet om eigenlijk dat praten over en dat verhalen en dat mentaliseren en het wegrationaliseren te erkennen, zodat we daar eigenlijk voorbij kunnen kijken. Zo, nou, dat is duidelijk in ieder geval. Hoe is dat? Ja, herkenbaar, maar ook komisch. Ja. Ja. Ja, ik moet er wel om lachen ook. Ja, maar jij bent mijn comfortzone. Jij bent mijn comfortzone. Zeg maar, ik hou nog graag aan je vast. Ik hou nog graag aan je vast.
Nou, mijn hart klopt iets sneller dan normaal. En dat voel ik. En heb jij een vraag of iets of een thema waarvan je zegt, nou dat wil ik vastpakken? Ik kan zeggen dat ik al heel ver ben, maar ik heb 100.000, misschien wel 1 miljoen maniertjes om door het leven te gaan. En ik wil dat reduceren naar gewoon wat meer rust en hoe ik als kind was. Maar er is ook geen ruimte meer om jezelf te zijn. Nee, want je hebt eigenlijk een doel gewoon om iets te gaan worden. En dat was heel erg lastig. Moeite, altijd moeite. En verdriet. Nou, als ik het kwijt ben, dan kan ik het even niet vinden. En dan lig ik 's nachts, nou ja, ik heb nou een slaappil. Maar dan lig ik eigenlijk 's nachts te huilen. Nou, dan kan je iemand vragen voor dat verdriet. Het overviel mij wel een klein beetje. Vanwege de neiging om te verdringen. Hoe is dat? Dat is goed, maar het is ook heel triest. Dus vond ik het ook fijn dat het meteen ook behandeld werd. Ja, ik voelde dat als behandelen, hè. Het lijkt een beetje alsof je niet meer kan loslaten, klopt dat? Nou, ik heb alleen maar van dat ik hoop dat de ander dat ook heeft. Dat het goed is. Alsof ik die bevestiging wil hebben. Ja. Oké. Dus vraag maar iemand voor dat kleine meisje in jou dat de bevestiging nodig heeft. Ja, ik denk altijd dat ik alles zelf kan. En ik doe het net alsof ik jou niet nodig heb. En dat het allemaal er wel is, maar dat ik toch altijd mezelf uit de sloot trek van arrogantie. Nou, we kunnen dat masker, dat zeg maar wat je ervoor zet, zeg maar, er wel even bij zetten, hè? De arrogantie. Als we zware gevoelens hebben, willen we ze niet graag voelen en hebben allerlei mechanismes ontwikkeld om die uit de weg te gaan. Dat kan hard werken zijn, dat kan een masker van onverschilligheid en arrogantie zijn. Terwijl daaronder zit eigenlijk een kwetsbaar meisje. Die heel behoevend is en die bevestiging nodig heeft. Maar ik vind onverschilligheid ook weer niet fijn en dat voel ik een beetje, dat ik onverschillig ben. Want dat zijn die lagen, hè? En, maar het verdriet, dat is van binnen. Zeg maar, met mijn onverschilligheid? Met mijn onverschilligheid verstop ik mijn verdriet. Verstop ik mijn verdriet. En dat is wel verdrietig. En dus ik ben er onverschillig hoe jullie naar mij kijken, daar ben ik onverschillig naar. Maar dus vroeger heb ik dus geleerd om daar niet onverschillig naar. Dus dat je eindeloos gewoon bezig bent met hoe zit je haar, bla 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 bla. En dus die onverschilligheid en die arrogantie heb ik wel nodig gehad om überhaupt gewoon te komen waar ik nu zit. Maar ondertussen zat dus daar het verdriet. Weet je? Zou je erbij willen komen? Lieve steun? Of niet? Fijn. Oh ja. Ja. Klopt. Ja, klopt. Ja. Dank je. Ja. Nou, ik vind het wel een beetje spannend hoor. Ik ga nog even terug. Wat heb je nodig dan om weer terug te komen? Kom je er weer bij? Dus doe ook maar even iets voor dat wat haast heeft. Oh, Of de hele tijd te snel wil. Even oplossen, even fixen die shit. Dus laat dat deel maar even daar en dat je even het zachte zeg maar deel. Dus we hebben het met en harde ogen. moet ik hem zo nemen? Of, Nee, je hoeft niemand te nemen. Ja. Hij staat hier al zeg maar. Dus zit ook in deze figuur. Ja. Deze reepstam. Ja. Dus die heeft de hele tijd haast, wil opschieten door. Ja. Dus misschien kunnen we even iemand er nog bij zetten voor al het harde werken dat je hebt gedaan altijd.
harder werken. Je moet het toch gewoon maar zo tegenover elkaar, denk ik. Ja, dat voelt wel goed. Ja? Ja. Ja. Kun je niet meer staan? Nou, ik wil eigenlijk wel gaan liggen hier of zitten. Ja. En doe dat maar. Bij boos? Moe? Ja. Uitgeput? Ja. Maar ook boos of niet? Nee, erg verdrietig. Ja? Ja, moe verdrietig. Ken je dit moment van een tijd terug? Ja, dat je wil slapen. Ja, onmacht. Gewoon niks. Dat je alles aan het draaien hebt, maar eigenlijk dat er verder niks gebeurt. En je zei ook een keer dat er ook wel een dieptepunt was, een jaar terug of zo? Of wat was? Ja, 2020, 5 mei. Ja. Wat was toen, zullen we dat dieptepunt erbij? Ja, toen dat dieptepunt dat je dus dat je het gewoon, het is helemaal wat zij nu heeft, dat had ik ook. Ja. Dat je eigenlijk alleen nog maar dood wil. Wanneer we zeggen dat we er niet meer willen zijn, dan geven we in essentie onszelf op. En dat is iets dat heel erg verdrietig is. Dat is een ervaring die heel onmachtig is en heel eenzaam voelt. Nee, maar dan moeten alle mensen weg eigenlijk, want dan is het dus de grote eenzaamheid. Want het was ook nog corona en mijn man was weg en mijn zoon was weg, iedereen was weg en niemand mocht meer komen. Wat je ziet bij suïcidale gedachten is dat die nooit uit het niets komen. Zelfs mijn zanglerares die was nog even 1 keer bezorgd op bezoek geweest, maar ja, het mocht allemaal niet meer. Dus eigenlijk is er dan niemand. En dat gevoel dat er dus gewoon niemand is, omdat het zo moet. Ja, dat had ik dus ook. Precies dat. Die zelfmoordgedachten die worden vaak geactiveerd op het moment dat bijvoorbeeld onze ouders wegvallen, een man vertrekt, je door corona niemand meer ontmoet. En dan gewoon 2 jaar lang. Precies dat. Het is best wel lang hoor. En dus dan worden die gevoelens van onmacht en eenzaamheid weer wakker gemaakt. Dus de zelfmoordgedachten zijn een soort heractivatie, een soort treren van die oude gevoelens die we bij Louise zien in haar kindertijd. Dan kun je wel een mooi roze ding aantrekken, maar dat helpt toch niks. Nou, dit is gewoon verschrikkelijk. Gewoon heel erg. Ja. Dus voel dat verdriet maar eventjes. Ja. Want in de zekere zin geven we onszelf dan ook een beetje op, hè? Ja, dat heb ik gedaan. Ja. Maar dat is precies wat het was. Ja, en kijk, gewoon, dat was het. En niks anders. Laten we even de angst ook neerzetten die je even noemde eerder, zeg maar. Dat stukje angst dat er ook... Dat is er permanent, zeg maar, hè? Zo'n soort onderstroom. Ninette geeft aan in de opstelling dat ze bang is om te leven. En dus zetten we ook haar angst, wat eigenlijk onderliggend aan alles is, en het verdriet daarover om zichzelf in te houden, zetten we op een gegeven moment neer. Zou jij dat willen vertegenwoordigen? Ja. En ga maar dan op de grond liggen of iets. Ja? Zo. Ja. Je kan op zich ook gewoon op de grond zo plat. Ja, precies. Zo. Ja. En dan, ze voelt het niet? Nou, dan doe je het anders. Ja. Nee, doe maar zoals je het voelt hoor. Maar, ja. Ja, als het, zo is het oké. Ja. Het is bang om iets kapot te maken. Dat is het. Okay. Ja. Dus doe ook maar iemand voor het verdriet dat daarbij komt. Ja, dit voelt heel vervreemdend zo. Ja. Dit voelt heel vervreemdend. Kijk maar eens even of je dat helemaal kan toelaten. Ja, klinkt heel gek wat ik nu ga zeggen, maar ik word heel verdrietig om dit. Ja. Die hoort daar. En die staat daar. Dus... Waarom? Ja. Dat snap ik niet.
dat maar even helemaal stromen. Is het oké als ik even iets zeg? Ja. Ja. Wat je heel vaak ziet, is dat innerlijke delen ook vaak familieleden representeren. Ja. Naar wie kijken we dan als dat zo zou zijn? Ja. Als ik naar dit kijk. Ja, naar dit en naar dat. En naar dat. Naar dat deel, zeg maar. Oké. Deze twee delen. Ja, deze twee delen. Ja. En dan, ik ga echt eerst even hier. De ervaring van mij inmiddels leert dat onze gevoelswereld, onze binnenwereld en hoe dat met elkaar omgaat, dat dat vaak een afspiegeling is van de familiedynamiek waar we in zijn opgegroeid. De gevoelens, verdriet, intellect en alles worden eigenlijk familieleden. Dat is mijn broer. Ja. Dat is mijn broer. Dat was voor mij heel verwarrend, want dat angst mijn moeder zou zijn, nou, dat had ik nooit bedacht, want mijn moeder was altijd juist boos. Dat mijn intellect mijn vader representeerde, dat had ik nog veel minder kunnen voorspellen. Zo ervaar ik hem niet, alhoewel het achteraf gezien wel klopt. Dus zo kijken we in de opstelling niet meer naar innerlijke delen, maar naar haar broer, haar vader en haar moeder. Vraag maar even iemand voor dat wat bij je broer ligt, zeg maar. De zware depressie, het weg willen, zeg maar. Dus, en Bas, ga maar op de grond liggen daar op je rug. Ja. Ik krijg het ontzettend koud ook. Ja, precies. Zo, Ja. heel koud. Ja, precies. Ja. En dat is niet omdat het hier koud is. Ja. Ja, precies. Kijk maar even of je daar contact mee kan maken, rustig aan, maar alles op het eigen tempo. Maar... Ja, het is gewoon niet te doen. Ja, het is niet te doen dit. Ja, precies. Ja. Ik heb even een vraag. Ja. Wie is er eerder dood gegaan of vertrokken in de familie? Of, had jij nog broertjes en zussen en miskramen of niet? Niet in mijn gezin. Nee, niet in je gezin. En de grootouders? Of daar, dat je daar ergens weet van hebt? Op een gegeven moment tijdens de opstelling wordt het heel koud en vraag ik wie is er weggegaan. Want dat is een indicator van dat er iets of iemand verloren is gegaan. Dat is even zoeken. Ja, of er nog een broertje of een zusje was wat overleden was. En dat is er niet. Maar hij bleef daar wel steeds naar teruggaan. En daar scheen hij ook een aanleiding voor gehad te hebben. Nee, een zus van mijn vader. Zus van je vader. En toen noemde ik mijn tante. En daar voelde ik van binnen wel dat ik daar iets raakte. Het verdriet wat ik voelde, dat daar ja, een link gelegd werd. Dat daarop aanhaakte. Heel goed, ja. Ja. Dit is wat er de vorige keer van mijn vader, toen ik mijn vader na moest doen. Precies, ja. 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 Dus kijk maar of je mij aan kan kijken anders. Ja? Ja? Dat je gewoon even aankijkt, dus dat je dat gevoel toelaat en hier blijft. Dus zet je voeten maar even goed op de grond. Nou, mijn tante was verzetstrijdster en zij was 18. Zij heeft hele spannende dingen gedaan in de oorlog en die heeft ze allemaal overleefd. En mijn ouders woonden in zo'n straat in Rotterdam met een kelder. En zij was na de oorlog de kelder aan het opruimen. En daar lag allerlei spullen, ook nog nepmunitie die ze gebruikten. Maar er zat 1 echte granaat tussen. En die pin die raakte daaruit. Dus zij is als een gek naar buiten gelopen om dat ding weg te gooien. Maar er waren kinderen aan het spelen. Dus ze heeft die granaat voor haar buik gehouden. En mijn oma, ja, die was daarna ontroostbaar verdrietig. Dat verdriet, zij heeft nooit meer daarover kunnen praten. En mijn vader was een ventje van 8 en die was een paar straten verderop aan het spelen. En die wist op dat moment, dit is bij ons thuis. Dat heeft een enorme impact ook op zijn leven gehad. Zeg maar, lieve papa. Lieve papa. Ik heb het altijd gevoeld. Ik heb het altijd gevoeld. En ergens misschien wel voor je gedragen. En ergens misschien wel voor je gedragen.
het moment dat ik me realiseerde hoe dat noodlot van het overlijden van mijn tante, wat een impact dat op de familie gehad heeft. De oorlog was al afgelopen, dus er is bevrijding, iedereen is blij. En 2 weken later gebeurt dit als een ongeluk. Ja, ik hou wel een bepaalde afstand. Ik merk het gewoon. Ja. Dus vraag maar even iemand erbij voor die afstand die dat kan representeren. Ja. Iemand voor daarbij. Wil jij een afstand zijn? Ja? Hoe is dat? Ja, dat voelt wel comfortabel. Ja, oké. Dat is de comfortzone. Ja. Dus kom maar even hier erbij staan bij deze 2 delen. En kom maar even hier staan. Dan zeg je, als ik met jullie verbonden ben, Als ik met jullie verbonden ben, dan voel ik jou niet. dan voel ik jou niet. Dan zie ik mezelf niet meer, Dan zie ik mezelf niet meer. zoals ik vroeger ook niet werd. Net zoals ik vroeger ook niet werd gezien. Net zoals ik vroeger ook niet werd gezien. Mhm. Hoe is dat als je daar contact mee maakt? Dat is heel raar. Mhm. Wat gebeurt er? Dat ik me deels afsluit, zeg maar. Mhm. Ja. Zeg maar, om te blijven leven, Om te blijven leven en om dit te overleven, en om dit te overleven, heb ik 2 hele sterke overlevingsmechanismes ontwikkeld. heb ik 2 hele sterke overlevingsmechanismes ontwikkeld. Die hebben mij er doorheen gedragen. Gesleurd. Die hebben mij er doorheen geholpen, gesleurd, gedragen, geholpen. Ja. Ik moest wel. Want er was niemand. Ik moest het allemaal alleen doen. Op een gegeven moment zetten we tijdens de opstelling iemand neer voor de mensen die Marloes vertrouwen hebben geschonden. Dat zetten we even generiek neer, omdat dat meerdere mensen zijn over haar levensloop. Okay. Kan je het zo zien? Of, zit je bij? Kan je het zo zien of wil je een beetje bijdraaien? Ik wil het niet zien. Oké, je wilt het niet zien. Want dit is er niet. Ja. Ja. Mhm. Ik wil het wel zien, maar het is er niet, zeg Ja. maar. Ja. Mhm. En toch heb je het net neergezet. Ja, ik kan er wel naartoe, want het zegt me niks, zeg maar. Mhm. Ja. Zeg maar, ik ben nog heel boos op je. Ja, ik ben echt heel boos op. Razend. Razend, ja. En, nou, razend is geen goed woord. Oké, Echt wat is het dan? ziedend eigenlijk. Ziedend. Ja. Oké, ja. Mhm. Pisseling, zeg maar. Ja. Ja. Het is heel belangrijk dat boosheid en agressie eigenlijk gericht is op de daders. Omdat anders slaat dat naar binnen toe en gebruiken ze dat tegen zichzelf om de lat heel hoog te leggen, heel hard te werken en weet ik veel wat. Waarmee je heel ver kan komen, maar het is niet altijd lief zijn voor jezelf en op een liefdevolle manier. Waar elk kind, maar ook elk volwassen mens recht op heeft. Stamp maar even zeg maar, die pisselinkheid eruit. Gewoon even dat je het eruit stampt. Ja, precies. Gewoon echt even helemaal gewoon... Dat doe ik om een aantal redenen. Want zeg maar als er bij grensoverschrijdend gedrag zie je dat die daderenergie, dat geweld, komt eigenlijk naar binnen. En soms zelfs bij seksuele overschrijding komt dat letterlijk iemands lijf binnen. En wat dan heel belangrijk is, is dat die energie eruit gaat, dus uit het systeem, uit het lijf. Dat dat zich niet nog een keer, omdat ze toch weer door de emoties heen gaat, dat dat niet weer gaat vastzetten in haar lijf.
Dat die energie ook naar buiten gericht is, waar die ooit vandaan kwam. Dus het is eigenlijk verinnerlijkte energie die weer gericht moet zijn op buiten. Oké, ik heb eigenlijk gewoon zin om er tegenaan te trappen. Ja, precies. Trap maar tegen de grond en dan Ja, alsof het snap ik. tegen die persoon is. Ja. Nee, ja. Even alsof je er tegenaan trapt. Ja, precies. Ja. Precies, laat het maar zien. Laat het maar zien. Precies, heel goed. Ja. Blijf er maar in. Ja. Goed. Even die energie erin houden. Ik denk eigenlijk, kom maar op. Dat nu. Ja, ga ik me weer sterk maken. En wie zou dat nog meer kunnen zijn? Wie heeft jouw grenzen geschonden? Mijn broer is ook, ja. Zeg maar, ik wilde ook gezien worden. Ik wilde ook gezien worden. Ja, dat weet ik. Ik weet het. En ik zag jou wel. En ik zag jou wel. Ik zag je niet voor wie je was, Ik zag jou niet voor wie je was, maar wel voor wat je was. maar wel voor wat je was. En wat je in mijn behoefte kon betekenen. En wat jij in mijn behoefte kon betekenen. Ik snap er niks van. Ik denk dan, ik betekende niks voor hem. Ik bestond niet eens voor hem. Zeg maar, je hebt altijd je gang kunnen gaan. Ja, je hebt altijd je gang kunnen gaan. Ook met mij. Ook met mij. En ten koste van mij. Sowieso ten koste van mij. Ik heb geen idee. Nou, gelukkig heb ik dus hulp gezocht. Ja. Dus kijk eens naar dat kleine meisje dat achter je zit. Hoe is dat daar? En je zou even kunnen omdraaien of de stoel even weg kunnen zetten. Zeg maar, omwille van jou, Omwille van jou, om de kleine in mij, om de kleine in mij, was dit het niet waard. was dit het niet waard. Ik ben het waard om te leven. Ik ben het waard om te leven. Wat je zou kunnen doen, je zou de stoel even opzij kunnen zetten als je voelt dat dat... Dat ik zelf weer erbij ga zitten, of Ja. niet? Ja. Zullen we... Ik heb nog een idee. Mhm. Ja, ik wil hem even voorleggen. Zou nog even je ouders in kunnen brengen? Mhm. En dan nog even dat rondje, dat loopje erbij maken. Hoe Ja. is dat? Ja, is goed. Oké. Dus vraag maar iemand voor je vader en voor je moeder. Ja. Jij bent mijn vader. Laat het maar ergens op de grond liggen, dus waar je zegt. Ja? Ja. Oké. Ik denk dat jij het meest erop lijkt. Mijn vader is gewoon na een fietstocht dood. En hij was al 76, maar veel te jong. En eigenlijk heeft niemand afscheid genomen. Ik zing nu. En via mijn zang, want met mijn vader, die overleed met de partituur van Panis Angelicus onder zijn stoel. En we zouden dat samen zingen. Omdat Louise haar ouders heel erg mist en dus eigenlijk zich inhoudt om niet erbij te gaan liggen terwijl ze zoveel rust nodig heeft, zeg ik van oké, Louise, even uitrusten en even contact maken met je ouders en nog dat uitwisselen wat er nog uitgewisseld moet worden. Het leek net alsof ik een kans kreeg. En die moeder die lag daar en die vader lag daar. En die moeder bleef heel tijd aankijken. Ja, dat is natuurlijk verdrietig. Nou, dus laat dat maar even toe. Ja. Ja. Ja.
Maar ook onmacht, je kunt er toch niks aan doen. Ook zie je dat, en dat is een enorm misverstand binnen de zorg, binnen de behandelaarswereld van suïcidale mensen, is dat het vaak eigenlijk niet een doodswens is, dat we eigenlijk niet dood willen, maar dat het een herenigingswens is. En bij Louise zie je dat heel mooi, dat zij eigenlijk haar ouders heel erg mist, vooral haar vader, met wie ze een band heeft, ook via het zingen. En dus dan wordt het lijntje tussen zeg maar, het leven in het land van de levenden staan en in het land van de doden zijn. Dat wordt een heel dun lijntje die toegankelijk is om te overschrijden dan. Vraag ook nog maar even iemand voor die onmacht erbij. Voor de onmacht van jou die je voelde, die werd aangeraakt. Waar mensen die suïcidaal zijn eigenlijk heel erg naar verlangen, is naar rust. En dus bij de doden is vaak op een bepaalde manier heel veel rust te vinden. Want alles wat het dagelijks leven qua chaotisch maakt, verwarrend, wat ook soms zwaar is, daar willen we van weg. Dus dat maakt het ook aantrekkelijk om zelfmoord te plegen. Wanneer die rust daar wel is. En die chaos, en hier alleen maar chaos, verwarring en onmacht is. Toen ik ziek was, wat zei je net? Toen ik klein was? Ja, toen ik klein was. Heb ik me erg onmachtig gevoeld. Heb ik me erg onmachtig gevoeld. Ideeën over zelfmoord. Onder die gedachtenkronkels zou je kunnen zeggen zit vaak een gevoel van onmacht. Dat is vaak een vroeg gevoel al. Bij Louise zien we dat zij op 4-jarige leeftijd een ziektebed heeft gehad, waarbij zij onder een hooibaal terecht is gekomen. Op 7-jarige leeftijd had zij een fiets van haar broer die doortrapt was, waardoor zij een ongeluk heeft gekregen. En dus die gevoelens van eenzaamheid en onmacht, die zijn er weer aangewakkerd. Die onmacht? Die onmacht? Werd weer aangeraakt? Werd weer aangeraakt. Toen jullie overleden? Toen jullie overleden. Want eigenlijk wilde ik naar jullie. Precies. Wat je kan doen is er even bij liggen, even voor nu zeg maar. Ja. Zeg maar, ik verlangde zo naar rust. Ik verlangde zo naar rust. En ik miste jullie zo erg. En ik miste jullie zo erg. Want het enige wat ik wilde... Het enige wat ik wilde... is dit leven niet meer. Is dit leven niet meer. Ik heb zo hard gewerkt. Ik heb zo hard gewerkt. Zoveel ballen omhoog gehouden. Zoveel ballen omhoog gehouden. Zoveel eromheen. Zoveel eromheen. Maar nu wordt het me duidelijk. En nu wordt het me duidelijk. Zeg maar, lieve pa, lieve ma. Lieve pa en lieve ma. Waar jullie zijn gegaan. Waar jullie zijn gegaan. Heb ik nog even te gaan. Heb ik nog even te gaan. Onder de levenden. Onder de levenden. Te vertoeven. Te vertoeven. Ik kom op mijn tijd. Ik kom op mijn tijd. Wat ik vroeger niet altijd heb kunnen doen. Wat ik vroeger niet altijd heb kunnen doen. Zeker niet op 4 en 7. En zeker niet op 4 Toen je en 4 7. en 7 jaar was. Dat ga ik nu inhalen. Dat ga ik nu inhalen. En of. Dus misschien kan je helemaal opstaan. Ja. Ja. En ik weet niet of jullie nog willen blijven zitten. Ja, nou kom maar staan dan als je dat voelt. Hoe is dat? Ja. Weet je wat ik nou heb? Ik heb nooit afscheid kunnen nemen van mijn vader. Mijn vader ging gewoon... Die was in één keer dood, gewoon uit niets. Ja. Ja. Je voelt de pijn in je buik. Ja. Ja. Zeg maar, lieve pa. Lieve pa. Wat had ik graag afscheid van je willen nemen? Wat had ik graag afscheid van je willen nemen? Hoe is dat om daar zo contact mee te maken? Het is maar goed ook dat het nog bestaat. Ja. Wat had je nog hem willen zeggen? Was er nog iets wat je hem had willen zeggen? Maar dat weet hij wel. Wij waren gewoon... Ja, wij waren gewoon geweldig. Als je met elkaar kunt zingen, dan ben je geweldig. En dat konden wij. En je zei net ook nog dat je een stuk met hem had willen zingen. Panis Angelicus. Ja. Brood van het engelenbrood. Ja. En weet je hoe die gaat? En ja. Misschien.
Misschien kan je hem inderdaad... Zeg maar, als ouders denken we vaak dat als we het er niet over hebben, dat het er dan niet is. En dat we onze kinderen dan er ook niet mee kunnen belasten. Ik heb zo mijn best gedaan om het je duidelijk te maken dat we het erover moesten hebben. Ik ben blij dat je het ziet. Het was niet jouw schuld. Je draagt al mijn verdriet. Dat is veel te veel. Dat verdien jij niet. Dat hoort niet bij jou. Ik dacht dat ik het kon. Probeer maar even iets hier in de ruimte te vinden voor dat verdriet. Iets wat dat representeert, een symbool of iets. Ja, de steen eigenlijk symboliseert het verdriet, de niet genomen rouw, misschien wel het er niet over hebben gehad, van het overlijden van het zusje van vader op jonge leeftijd. Houd het maar even goed vast. En ik zat met die steen en dat was heel fascinerend, want er ging zoveel door mij heen. Ja, heel goed hoe je erbij blijft, dat is heel goed. Dat is heel goed. Als kind worden we gevoelig voor datgene waar onze ouders niet naar kunnen, willen of mogen kijken. Worden we niet gezien om wie we zijn, dan gaan we op die plek staan om maar gezien te worden. Dus dan gaan we eigenlijk het leed en het verdriet en niet genomen rouw in de familie gaan we dragen op onze schouders. Ik heb altijd naar mijn vader een verhouding gehad. Mijn moeder was altijd open vizier. Daar was wel altijd veel boosheid en strijd, maar er was altijd met een open vizier. En voor mijn vader heb ik altijd... Het was altijd alsof ik hem moest redden. En in die opstelling werd mij zichtbaar dat dat noodlot van mijn vader, dat te groot was om te dragen. En dat ik dat ben gaan overnemen. En dat ik er dus ook niks mee kon. Ik zat daar met die steen en ik kon er niks mee. Zij was vol leven, zij deed ook alles voor het leven. Ze heeft alles gegeven voor het leven. Maar tegelijkertijd op het moment dat ik er contact mee ging maken, voelde ik ook dat er ontzettend veel leven in zat. Alsof ik me er gewoon geen raad mee wist. Nou, en dat herken ik. Hè? Want op het moment dat het leven zich weer ten volle aandient, dan lijk ik er ook geen raad mee te weten. Het leven? Het leven. Dat niet geleefd is. Dat niet geleefd is. En daarom is dat ook zo spannend voor mij. En daarom is dat ook zo spannend voor mij. Want stel dat ik het wel leef. Want stel dat ik het wel leef. Misschien overleef ik het wel niet. Misschien overleef ik het wel niet. Net als jouw zusje. Net als jouw zusje. Die vol in het leven staat.
Die vol in het leven stond. Met alles wat ze had. Ja. Levensgevaarlijk. Levensgevaarlijk. Dus vraag maar even je vader erbij. Ja, die zet ik bij mijn moeder neer. Oh, jullie lopen weg. Nou, dan doen we het zo. Dan denk ik, zoek jij het ook maar uit. Ja. Zeg maar tegen Marloes. Ik wil het niet zien. Ik wil het niet zien. Nee, jij wilde nooit wat zien. Ik had je moeten beschermen. Ik had je moeten beschermen. Ja, dat had je moeten doen. Dat was mijn verplichting. Dat was mijn verplichting. Ja, dat was jouw verantwoordelijkheid. Ja, En het was jouw recht. Dat was jouw recht. dat heb je niet gedaan. Zeg maar, dank voor de... Want fysiek en zo, of gewoon eten en dat soort dingen wel. Hè? Ja, Dus, ja. dus dank voor al het eten en alles wat je wel hebt. Ja, nou ja, dank voor al het eten wat ik op moest eten. Dus, maar ja, dank voor de zorgen wat je wel hebt gedaan. Maar dat wat ik nodig had, dat kwam niet. En dat raakt mij nog elke dag diep. Elk moment als ik eraan denk, raakt het mij nog diep. De enige van wie ik het kreeg, De enige van wie ik het kreeg, op een bepaalde manier, op een bepaalde manier, is van mijn broer. is van mijn broer. Ja. Dus kijk maar naar je moeder. En hoe? Ja. En hoe? En dat heeft ook een prijs gehad. Dus probeer maar te kijken. Ja. En dat heeft ook een prijs gehad. Een hele hoge prijs. Ja. Want wat heeft het je gekost? Mijn identiteit. Zeg maar, ik ben mezelf erdoor kwijtgeraakt. Ik ben mezelf erdoor kwijtgeraakt. Eigenlijk ben ik een klein meisje. Een heel klein meisje ben ik. Ik ben gewoon nog een baby. Ja. Of een peuter. Kijk maar even naar je broer vanuit hier. De bescherming De bescherming die ik heb gemist, die ik heb gemist, die heb jij geschonden. ja, die heb jij geschonden. Ondanks dat, Die houding, hè, dat is precies dus inderdaad van... Ondanks dat ondanks dat en ondanks jouw houding, en ondanks je houding wil ik kiezen wil ik kiezen voor vertrouwen. voor vertrouwen In de man. in de man. Hoe is dat? Heel moeilijk. Ja. Dus probeer maar te blijven kijken. Probeer maar te blijven kijken. Ja. Ik haat mannen. Ja. Ja. Ik had dat in die zin nooit zo uitgesproken. Ik weet wel dat ik een soort misvormd manbeeld heb, of een gevormd manbeeld, is maar net hoe je het wil noemen. Waaronder een heel diep verdriet zit en ja, gebrek aan bescherming en veiligheid van haar ouders. En ja, onderliggend zit daar gewoon dan toch een mannenhaat. Ja, voor dat wat je ooit is aangedaan, denk ik. Maar ja, dat hebben vrouwen niet gedaan. Dat zijn toch mannen geweest. Ik vind het prooi, ja, weet je, het zijn roofdieren. Dat vind ik het. Ik ben een prooi. Ja. Zeg maar, het beeld dat ik heb meegekregen. Het beeld dat ik heb meegekregen, Het beeld dat zich gevormd heeft. het beeld dat zich gevormd heeft, Om goede redenen om goede redenen, wil ik bij deze stap voor stap loslaten.
Daar ben ik heel bang voor. Daarin heb ik weer een risico te nemen. Ja, en daar ben ik heel bang voor. En daar ben ik heel bang voor. Echt heel bang. Ja. Dus kijk je maar aan. Kijk je maar aan. Ja. Ja, dus blijf maar in contact. Ja. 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 Dat is mijn grootste angst. Precies. Zeg maar, waar ik vroeger klein was Waar ik vroeger klein was en kwetsbaar, en kwetsbaar, ben ik nu een volwassen vrouw. ben ik nu een volwassen vrouw. Die er Die er na heel wat jaren na heel wat jaren eindelijk aan toe komt eindelijk aan toe komt. Om de eigen pijn Om de eigen pijn aan te gaan. aan te gaan. Het werd eens een keer tijd. En dat werd een keer tijd. Even kijken. Bas, ik ga je even inwisselen. De opstelling sluiten we af eigenlijk met haar zoon en dochter neer te zetten, haar ex-man. Stel ik even voor dat dat je ex is. Ja, dat is goed. Ja? Klopt ook wel met de handen in de zak. Ja. Ja. Dus zeg maar, lieve kinderen, Lieve kinderen, ik heb jullie niet willen verlaten, ik heb jullie niet willen verlaten, maar ik moest wel. maar ik moest wel. Want mijn kleine innerlijk kind Want mijn kleine innerlijke kind heeft aandacht nodig. heeft aandacht nodig. Dat had ik voor hun graag anders gewild. Ik ben uiteindelijk tijdens de scheiding ben ik uit huis gegaan. Ik denk ook gewoon dat ik als ik echt een goede moeder zou willen zijn voor hun, dat ik geen andere keuze had op dat moment voor mezelf, maar ook voor hun. Alleen ziet niet iedereen dat op dat moment zo. Maar goed, feitelijk is het natuurlijk wel heel pijnlijk en levert het ook wel aan de andere kant een schuldgevoel op. Het zijn zulke lieve kinderen. En ik hou zoveel van jullie. Ja, ik hou heel veel van jullie. En dat blijft. En dat blijft altijd. Het is nooit anders geweest. En als ik kijk naar mijn ex-man, ja, wat je dan ziet in houding en gebaren en gedrag, toen dacht ik van ja, dit is dus precies waar het over gaat. Kijk ook die houding, hè? Gewoon lekker zo en dan een beetje knikken. Nou, ja, lekker ongeïnteresseerd. Wat van jou is, Ja, wat van jou is, laat ik bij jou. laat ik bij jou. Wat van mij is, Wat van mij is, neem ik verantwoordelijkheid voor. daar neem ik verantwoordelijkheid voor. Ja, ik denk dan, jij hebt je eigen leven, jij mag jouw leven gaan leiden. Ik hoef niet meer voor jou te zorgen. Ja. Ik heb 2 kinderen en niet 3. Ja. Kunnen jullie gaan even ingewisseld worden? Jullie gaan ook even achter hem staan als de ouders, de echte ouders van Koen. Lekker dominant en overheersend. Moet je eens kijken hoe die kijkt. Ja, afkeurend. Ja. Lieve Koen, Lieve Koen, ik vind van alles van jou en je familie. ik vind van alles van jou en je familie. Ik ga dat ook leren loslaten. Ja, dat ga ik ook leren loslaten. Ja. Hoe is dat? Ja, van de ene kant voelt het wel goed. En natuurlijk denk ik, het zijn ook gewoon zijn kinderen. Precies, Ja. exact. Hè? Ja. Dus Ik bedoel, en Los dat, van dat jou- gun ik hem ook, precies. zeg maar. Ja. los van jouw manieren, Los van jouw manieren. kijk hem maar aan, los van jouw Los manieren, van jouw manieren. blijf je Blijf je de vader van onze de kinderen. vader van onze kinderen. Daar zal niks voor in de weg staan. Daar staat niks voor in de weg. Ondanks mijn geschiedenis, Ondanks mijn geschiedenis, met alle schendingen, met alle schendingen, ben ik een volwassen vrouw ben ik een volwassen vrouw en jullie moeder. en jullie moeder. En ben ik in staat En dan ben ik in staat om jullie te geven om jullie te geven wat ik nooit heb gekregen. wat ik nooit heb gekregen. Misschien wel des te beter daardoor. Ja, misschien wel des te beter daardoor. Zullen we het hierbij laten? Ja, dat is goed. Oké. Dank jullie wel. Als we kijken naar Marloes op relationeel niveau, dan zien we dat we eigenlijk langs haar bestaansrecht of gebrek daaraan valse start zijn gekomen. Omdat haar moeder een jongenswens had in plaats van een meisjeswens. En ten tweede dat we ook langs langs het overschrijdend gedrag zijn langsgekomen waar ze deels is in gezien, maar eigenlijk ook niet is gezien voor wie ze is. En dus de hele opstelling is eigenlijk
een soort loslaten van al die verinnerlijkte spanning, onveiligheid. Zodat ze zich weer veilig in haar lijf kan voelen, in haar lichaam en dus ook in de wereld. Al die pijn en al dat verdriet. Al die pijn en al dat verdriet. En het niet geleefde leven. En al het niet geleefde leven. Het te vroeg geëindigde leven. Het te vroeg geëindigde leven. Dat zit in deze steen. Dat zit in deze steen. Ik zou hem samen met mijn vader willen begraven. Ja. Niet begraven als in weg. Niet begraven als in weg, Nee. Maar begraven maar begraven als in erkenning van de plek. als in herkenning van de plek. Omdat de familie er niet over kon praten omdat dat te pijnlijk was, hebben Ninetta en haar vader die steen begraven, symbolisch begraven. En daarmee eigenlijk dat stukje geschiedenis erkend. Zodat niet Ninetta meer dat hoeft te dragen op haar schouders, maar eigenlijk ontlast wordt en haar eigen weg kan gaan. Kijk eens naar moeder, hoe is het daar? Ja, moeder. Ja. Ik zie dat je me nodig hebt. En ik zal er zijn voor wat nodig is. Maar niet voor dat wat jij wilt of verlangt. Net als bij papa, Net als bij papa. ook al voel ik het wel, Ook al voel ik het wel. ik ga het niet allemaal dragen. Ik ga het niet allemaal dragen. Dat is niet aan mij, Dat is niet aan mij. dat hoort bij jou. Dat hoort bij jou. Op een gegeven moment geeft Ninetta ook een steen terug aan haar moeder. Het is deze. Waarbij zij zich heeft ingehouden. Het is omdat dat de boodschap vanuit het vadersysteem was van je mag niet vol leven. Dat is levensgevaarlijk. Zeg maar, lieve mama, Lieve mama, wat is het veel wat is het veel dat ik niet heb geleefd. dat ik niet heb geleefd. Uit liefde voor jou Uit liefde voor jou heb ik mijn talenten heb ik mijn talenten en alles wat ik kan en alles wat ik kan en al mijn liefde en al mijn liefde niet laten zien. niet laten zien. Wat ik wil laten zien Wat ik wil laten zien is dat is dat wat ik nog nooit heb laten zien. wat ik nog nooit heb laten zien. Nooit heb geleefd. Nooit heb geleefd. Mijn potentieel. Mijn potentieel. Waardoor zij vrijkomt van de kindverwijten naar ouders toe, zich kan omdraaien en zich kan richten op haar eigen levenspad en haar eigen leven. Zeg maar, lieve broer, Lieve broer, niets liever niets liever wens ik jou een dergelijke reis als ik nu heb gemaakt. wens ik jou een dergelijke reis als ik nu heb gemaakt. De wetenschap heb ik ook, De wetenschap heb ik ook, dat dat aan jou is, dat dat aan jou is. die weg te gaan. Die weg te gaan. Als zusje kan ik er voor je zijn, maar meer niet. Ja, we hebben altijd een grapje onderling. Nou. Je moet niet denken dat je Jezus bent, want dat ben ik al. Ja, dus zeg maar, we hebben ons We hebben ons als Jezus gewaand, als Jezus gewaand. al het leed Al het leed op onze schouders dragend. op onze schouders dragen. En we hebben het nog overleefd ook. We hebben het nog overleefd ook. Nou ja, het is een beetje, als ik er nu zo op terugkijk, alsof we er in al die dingen die we er al die sessies die we daarvoor gedaan hebben, naartoe gewerkt hebben, naar een punt. Waardoor alles nog een keer de revue gepasseerd heeft. Alles wat er nog daar te doorvoelen was, nog een keer in de verdieping gegaan is. En we nieuwe conclusies of dezelfde conclusies getrokken hebben. En dat er nu ruimte kwam voor deze grootsheid. Ja. Zeg maar, ter ere van alles Ter ere van alles ga ik nu mijn leven leiden. ga ik nu mijn leven leiden. Niet met een lange ei, Niet met een lange ei, maar met een korte ei. maar met een korte ei. Oké, sorry, die grap moest ik even maken. Ja. Maar het is wel, Maar het is wel, er zit wel wijsheid. Ja, Precies. Het was heel intens. Ik ben in een diepte in mezelf geweest waar ik eerder niet geweest had, maar waar ik wel voelde dat het nog vast zat. Fysiek ook. En ik heb de ziekte van Lyme, chronisch.
Dat is een behoorlijk pittige lichamelijke aandoening die ook op je botten, de vliezen van je botten vastzit. Althans bij mij. En wat ik heel bijzonder vind is om te merken dat daar ook nu ruimte komt en beweging komt. En meer dat ik letterlijk het leven weer voel twinkelen, de stroom van het leven weer voel twinkelen, ook in mijn lijf. Een verdieping voel en dat is heel veelbelovend. Ja. Mensen zeggen het ook, ze zien meer rust in mij. Maar ook alsof ik er meer ben. We zouden met z'n allen naar Canada gaan en daar zouden we het bij het 50-jarig huwelijksfeest van mijn moeders zus zingen. En nu is het lekker hier. Ja. Is dat nog wat je tegen je vader wilde zeggen? Of is er nog iets anders? Nee, het is goed zo. Zeg maar, lieve pa. Lieve pa. Ik laat je in vrede gaan. Ik laat je in vrede gaan. En ik zie je op een dag. En ik zie je op een dag. Wanneer het mijn tijd is. Wanneer het mijn tijd is. Ik stel voor dat we even nog iemand erbij vragen. Als dat oké is? Voor je zoon. Voor mijn zoon. Ja, zet er maar ergens neer. En mijn zoon is ook muzikaal. En deze jongen ook. Even kijken. De zoon van Louise, die heeft haar geholpen om op het moment dat ze op haar dieptepunt stond, op het moment dat ze zelfmoord wilde plegen, om hulp te zoeken. Dus in een zekere zin heeft haar zoon haar gered. Tegelijkertijd is het natuurlijk niet aan het kind om de ouder te redden, maar is het aan de ouder om haar kind te beschermen. Zeg maar, lieve zoon. Lieve zoon. Je bent belangrijk voor mij. Je bent belangrijk voor mij. En heel belangrijk geweest. En heel belangrijk voor mij geweest. In het zoeken van hulp. In het zoeken van hulp. Misschien wel dankzij jou. Misschien wel dankzij jou. Ben ik nog in leven. Ben ik nog in leven. Mede dankzij jou. Mede dankzij jou. Daarvoor kan ik je niet genoeg bedanken. Daarvoor kan ik je niet genoeg bedanken. Ik wil je niet kwijt. Ik wil je niet kwijt. Op het moment dat je zoon de ruimte en afstand neemt, dat je dan voelt, oh, iets belangrijks gaat weg, verloren. Ja. Ik wil dat graag dichtbij houden en wat zet ik dan in? Wat heb je nodig? Al dat soort gedrag. Precies, ja. Ja. Ja, precies. Ja. Dus, maar dat laat alleen maar zien hoeveel je van iemand houdt en hoe belangrijk iemand voor je is. Ja. Waardoor je een herhaling krijgt van wat je meestal met je eigen ouders ook gedaan hebt. Ja. Ja. Dus zeg maar, op dat moment... Op dat moment... Draai je de rollen om. Draai je de rollen om. Dan ben ik het kleine kind. Dan ben ik het kleine kind. Van vroeger. Van vroeger. En vraag ik jou... En dan vraag ik jou... Om mijn vader te zijn. Om mijn vader te zijn. Maar dat ben je niet. Maar dat ben je niet. Je bent mijn zoon. Je bent mijn zoon. Ik ben blij dat ik dat nu doorzie. Ik ben blij dat ik dat nu doorzie. En wat voor knuffel is dit? Het is goed zo. Kom maar even daar terug staan. Zeg maar, wanneer ik moe ben... Wanneer ik moe ben... Dan word ik weer het kleine meisje. Dan word ik weer het kleine meisje. En dan ga ik je knuffelen. En dan ga ik weer knuffelen. Dan kom ik je geen knuffel geven. Dan kom ik je geen knuffel geven. Maar dan kom ik een knuffel halen. Dan kom ik een knuffel halen. Daarbij zie je dat eigenlijk Louise de rollen omdraait. Want op het moment dat die zoon aangeeft van hé, ik heb wat afstand nodig. Ik wil mijn eigen leven. Wordt er bij Louise een enorme onmacht en verwarring aangeraakt. Die ze van vroeger dus kent, van haar ziektebed. Zo, zeg maar, hè. Wat een reis. Wat een reis. Ja. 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 Gewoon dat ik weer lol heb wanneer er ontmaskerd wordt. En dat is de reis geweest.
Dus in de opstelling van Louise ploegen we eigenlijk eerst langs de mechanismes om haar niet te voelen. Haar arrogantie, masker van onverschilligheid, het harde werken, de ambitie daarin. En komen we heel snel eigenlijk bij de traumagevoelens van eenzaamheid, verdriet, onmacht. Er is veel langs gekomen. Ik moet er even van bij komen. Ik moet er even van bij komen. Dank jullie wel. Dank jullie allemaal. Die eigenlijk geactiveerd werden op een moment dat haar ouders overleden, dat haar man bij haar vertrok, dat corona toesloeg, waardoor je eigenlijk geen contact meer met mensen hebt. Door haar ouders, door eigenlijk goed afscheid te nemen van haar ouders, door het erkennen van haar zware gevoelens rondom suïcidaliteit, kan zij ook haar zoon loslaten en komt er eigenlijk heel veel energie vrij die zij kan inzetten, niet zozeer om te rouwen, maar om te genieten van het leven. Nou, ik had een veel te volle rugzak. En daarom kwam ik hier ook veel te laat aan en zo, want die hele rugzak staat vol. En ben ik ook helemaal verdwaald geraakt en was ik boos op Oscar en zo. Maar het is veel beter dat ik dus mijn ontspannen zelf met verdriet en alles gewoon lekker bij mezelf laat wonen. Ik denk dat ik wel wat meer rust in mezelf ervaar. Het idee dat ik gewoon zelf een keuze heb. Het is een identiteit, zeg maar, bestaansrecht. Ja, ik ben heel dankbaar. En ontzettend, ik had nooit kunnen bedenken dat het me dit zou opleveren. Ik heb nu nog steeds niet dat ik zeg van, oh, dit is wat ik nu ga doen. Maar ik ben wel in beweging. En het hoeft ook allemaal niet meer zo doelgericht en het hoeft niet meer ergens naartoe. En het gebeurt al. Wat ik heel erg herken bij de drie is hoe zij een leven lang heel erg hard gewerkt hebben en heel veel anderen ten dienste zijn geweest. Hoeveel liefde daar eigenlijk in zit. En ik heb wel diep respect voor hoe zij het gevoel toelaten, ook in dit traject. Ik vind zoiets ook altijd wel poppenkast, hoor. Ik wist al heel vroeg wat poppenkast is. Poppenkast. Ik was een poppenmeisje. En ik vind leven heel vaak een poppenkast in de zin ook dat mensen dat ervan maken. En nu ben ik blij dat ik het gewoon zie. Dat heel veel mensen die poppenkast nodig hebben. En dat ze ook daarin zullen blijven. En dat ze ook misschien zo zullen sterven. Ik kon niet huilen bijvoorbeeld, niet echt boos zijn. Als je dan door die pijn heen gaat en die emoties wel gaat voelen, dat zit dus nog zo vol. Er moet wel eerst wat uit voordat er weer wat in kan. Nou, en ik denk dat ik daar nu langzamerhand, ik voel inderdaad af en toe die geluksmomentjes of kan weer echt ergens van genieten. En dat zijn soms heel eenvoudige en simpele dingen. Dat ik alleen maar in elk moment kan kiezen om het juiste te doen. En op dit moment is dat de zorg voor mijn ouders. En dan is dat wat ik nu te doen heb. Dan kan ik wel bedenken dat ik iets in de wereld moet gaan doen, maar dit is wat zich aandient. En ga dat dan eerst maar met volle toewijding en een liefdevol hart doen. En dan daarna de volgende stap. Net als zij heb ik enorme mechanismes en een enorme creativiteit om maar vooral niet over mezelf te hebben. Daarom doen we deze docu ook over anderen. Maar ja, uiteindelijk heb ik ook mijn eigen stukken te doen. En daar heb ik echt wel wat werk in gedaan. Maar ik voel ook dat de diepgang die we hiermee zijn gegaan, dat die ook mij wel uitnodigt om dat proces ook weer nog dieper aan te gaan. Nee, iedereen weet dat de derde helft van de wedstrijd altijd de leukste is, de gezelligste. Dus wat dat betreft gaat het hier bij deze drie dames ook om van hoe maak ik nog iets van die derde helft? Hoe geef ik nou dat wat ik te geven heb in de essentie, hoe geef ik dat nog in alle oprechtheid, in alle authenticiteit
Met alles wat ik nog in me heb, zodat mijn leven achteraf bekeken in ieder geval volle zin heeft en dat ik er zelf ook nog van geniet. En daar zit een schoonheid en een echtheid in die ongekend bijzonder is.